verschil tussen de Hermenie, Sint-Jozef en de Pil. Maar dat verschil is er natuurlijk wel. Marie Seville, dat is totaal amuzikaal. Marie Seville, er gaat geen verschil tussen de Hermenie, Sint-Jozef en de Pil. Maar dat verschil is er natuurlijk wel. Marie Seville, dat is totaal amuzikaal. Als de Vil hier door de straat trekt, ze beeld steeds aan de deur. En ze klapt dan in de handjes met de wijsjes rood van kleur. Want een man komt toch eens kieken, dus ze joep trek hier voor wie. Dat hij denkt aan wie zijn eigen Hermenie is Hermenie. Marie Seville, er gaat ook geen verschil tussen de Hermenie, Sint-Jozef en de Pil. Maar dat verschil is er natuurlijk wel. Marie Seville, dat is totaal amuzikaal. Marie Seville, er gaat ook geen verschil tussen de Hermenie, Sint-Jozef en de Pil. Maar dat verschil is er natuurlijk wel. Marie Seville, dat is totaal amuzikaal. Maar de pap die heeft besloten om dat toch gedaan te doen. Want ze wil veel potverdorie toch wel heel erg goed te doen. Toen moest naar de jasjes kieken, kijk toen rechts mich nog het haar. Zucht te veel het van die blauwe en ze joep trek in het zwart. Marie Seville.